Wie zat? Kom maar aan, man. Wat is er vandaag weer drank of vissen vandaag? Ja, zat net. Van mijn bro nog wat examen op je boek? Zat bij. Waarom mijn bro los van me, joh? Kijk, je kan zo lang praten. Daar hard door is nou, man. Ah ja, zo is door. Ja, nou een plan maken. Ja. Maar wie wou schuld? 900, ah ja. Zo van ga je nou schuld betalen. En ik wil ook hier de mensen opletten, ah ja. Zo ik het de kookbottel aan, hè. En ik rij. En ik het, hoe ze mensen? Old bak. Zie old bak. Maar laten we nog eens zien, man. Mama, laten we nog eens zien. Ik dan, zie hij pusken. Hij pusken. Lekker zo. Lekker bottels. En dan lekker bleek. En hij kookbottels. Hallo. Zie je mijn shots? Nee, bro. Oei, ja, wat is die? Puskende. Joh, is sterk een beetje mee, bro. Ja, mijn bro, gooi van mij nog een glas, man. Weet je wie hier veel geld in over? Zoek die man drank. Ik zoek wie die man, mijn bro. Je zoekt zeker drank, maar gewoon overal blik hier. Als je aan een kookbottel, dan ga ik die pusken ook. Hij mixen. Ja. Gewoon niet, ja. Vestig, vestig. Je ziet het stuk uit. Ik duur me nader brengen. Daar is wat uit. Laat me nog eens zien. Laat me nog eens zien. Als blik je niet met nog tankers. Lekker koeren. Zie van de koek. Dat kan maar zoals water. En die water. Zo kan het niet. Awai, waar man wat ik zie. Die man, waar zie ik niet wat ik zie? Nee. Ik zie hij dan als pusken daar en ja. Zo. Is het dop, hè? Joh. Oei, sterk een beetje mee, bro. Ja, wacht. Ja. Ja. Man, hij brengt niet meer zo lekker, nee, man. Gooi me van hij man. Schoon. Ja, man. Lekker dop laten. Jongen, dit is een droog maken. Had ik een lekker geld van hem ook. Ik heb nog een lichtwoorden aan 800 rand schuld. Zie deze dat ben. Het is gewoon een pia, jong. Ik ga lichtwoorden 800 rand schuld. Die waar zijn pullen. Pullen, ah ja. Pullen, dankjes. Het is gewoon een pia, jong. Dit is wafel. Zwitserland. Ik kan wel weer deze naar de die man paya ja. Zo. Is maar hier bezig ik hem daar halen ja. Hij lieg, hij schuld me net 100 rand. Ik zeg zo, hij schuld me 800 rand ja. Ah, ik wil nog die hele tijd geloven ja. Ik wil die jong inlopen ja. Zie ik wil nog inlopen. Ik is zo aan die praten maar dat klinkt mal ja. Die man komt. Bro, waar mijn glas nog? Afvoeren we ja. Wauw. Heb je hem net erin gegooid? Ja. Tipom na ja, tipom. Ja, praat niks ja.
Rilifoda karilifoda. Ngomong. Itu kasi man. Sino? Gusto mo tayo sa ranta kaya. Ay, nuli ka pa rin na alam mo ifangi. Alam mo kifangi gediyo lat amper shot na kay. Ang dila nga ni flock ako. Tangi hit dali hapon. So let's like some search. Ho. Ano pa? Three. Violet. CNG. Please, Jai. Halima ya isko mle. Flor. Saya na tisina. Lagan neto sin. Segre na senine. Neto sin. Bici-bici
goeie nie. Dit beter kook as op die. As ek van so drank, en dan wou dood maak. Dan moet jy na bloedskind. Toets me dood. Plenne. Drie. Lekker geslaan. Ik wil hem één ding zien. Van mij. Kan ik van hem. Wist je niet? May dan lang ni Samson. May dan lang ba yun? May clean yaran sa mga school may may can dan ni pa may. Kung sa di man may sana na wisa mo bottle tan may kom no. Ang set no may kom no may may no ni set. Alikat kayo. Ano may busi? Hey, kanin mo. Wist jij wat er mee huis komt? Drink je hem. Die meisje in pot, man. Sorry, man. Dat vandaag niet ook drinken. Hij moet ziek op iets aanzetten. Man. Fucking radio, man. Beatbox. This is my home. This is my soul. I don't see me. When I see you, I dream for. Bakit hindi pa may kay badala mo. Tusla ni nung ayun. Wala gid ay. Like so hard. Sabi so ay may like it. Asay politis. Fuck.